Ik zoek een baan. Ik zoek een baan. Mag ik jouw cv zien? Mag ik jouw cv zien? Mag ik jouw cv zien? Hier is mijn cv. Hier is mijn cv. Hier is mijn cv. Zijn er referenties waar ik contact mee op kan nemen? Zijn er referenties waar ik contact mee op kan nemen? Zijn er referenties waar ik contact mee op kan nemen? Hier is een lijst met referenties. Hier is een lijst met referenties. Hier is een lijst met referenties. Hoeveel ervaring heb je? Hoeveel ervaring heb je? Hoeveel ervaring heb je? Hoe lang werk je al in deze sector? Hoe lang werk je al in deze sector? Hoe lang werk je al in deze sector? 3 jaar. 3 jaar. 3 jaar. Ik ben van de middelbare school afgestudeerd. Ik ben van de middelbare school afgestudeerd. Ik ben van de middelbare school afgestudeerd. Ik ben van de universiteit afgestudeerd. Ik ben van de universiteit afgestudeerd. Ik ben van de universiteit afgestudeerd. Ik zoek een deeltijdbaan. Ik zoek een deeltijdbaan. Ik zoek een deeltijdbaan. Ik wil graag een volledige werkweek werken. Ik wil graag een volledige werkweek werken.
Ik wil graag een volledige werkweek werken. Biedt u ziektekostenverzekering aan? Ja, na 6 maanden hier werken.